Matthijs Verkamp en ik ben geboren op 4 januari 2010. Ik ben Stefan Verkamp en ik ben geboren op 4 januari 2010, maar ik ben correct 3 minuten ouder. En wij zijn een tweeling. Dat is tweeling. Ja, tweeling. Weg uit die drukte, jongens. Veel te knauw daar. Goed zo, beste bal. Lekker Matthijs, heerlijke redding. Oh. Kom op Steven, doorwikkelen jongen. Hup. Goed zo Matthijs. Waar ben je, man? Bij Rotterboys in Oostenrijtjerk. Wat ben je in posities? Ik sta heel vaak voorin. Ik sta keeper, helemaal achterin. Goed zo, goede kaart. Inkomen en schieten Stefan. Oh, jammer jongens. Goed uitgevoerd hoor. Klasse. Hé Matthijs. Ja. Wist je nou in het vorige al in welke hoek had die broer van die shitten gaat? Beetje. Je killenkoor zag goed. Ja. Het is ook leuk om in die broeken te scoren. Ja. Ja. En dat vind je zo mooi aan het voetbal. Meisje om en het is gezellig. En lekker bezig boeten. Altijd maar weer dat bezig zijn. Ja. Bam! Hij maakt achter oh net vaag. Docist bij een tweeling in het team. Ja. En hoe is het om bij een tweeling in het team te zitten? Nou, wel leuk op zich. Ik had er net echt les van. Hier is hij op keeper en de andere is hij helemaal voorin. En ik sta vaak in het middenveld, dus ik kan ze allebei wel wat zien. En wat voor jongens ben het? Nou, Stefan, die is meer, hoe heet het? Nou, hij wil, als we een discussie of haar, dan maakt het er hij heel wat vol van. En Matthijs die boeit het helemaal niks eigenlijk. Stefan, zou je die rode pion even willen verzamelen? Ja. Deze? Ja, alle rode. Deze toch? Ja, dat zijn rode toch? Ik vind ze oranje. Oké. Ah, lekker Matthijs. Communiceren, Luc. Hé trainer. Ja. Wat voor jongens binnen Matthijs en Stefan? Hele fanatieke jongens die graag iedere keer voor de bal willen gaan. Zoals Matthijs ook, die springt er in één keer voor. En kist ik wat uit elkaar horen? Ja, dat vergt wel wat tijd. Dat leer je niet op de eerste dag. Nou, sommigen die willen niet waar, maar als je dan tekent op een goal, dan is het Matthijs en die hoort hij in de spits, dan weten ze precies wie ze binnen. Maar de juffen en meesters die hier ook wel eens les van. En ze ben ik eens keer van plakje wisselen en dan na de pauze gingen ze op een hoog plakje zitten en die juffen die gingen wel heel lang eerst net terug. Wat dat ongeveer, hè? Als ze nou eens een keer wisselen zo'n, en die een loopt het keepershirt aan. Zo de trainer en zo hem dat in de gaten, hè? Ik denk dat Nick het wel in de gaten had, maar ik denk net alle trainers. Nou, ze staan en nog aan de kant. Dat zou nou mooi grap wezen, man. Ja. Ik heb nog wel een keer muziekje. Jawel. Of weet ik net als Stefan wel zo'n goede keeper is als die. Nee, dat denk ik net. En ik ben ook net zo goed voetballen. Dus, Ga je hem nog douchen? Of? Ja. Dan even eten. Nou, dan zoek zij ze in die kant maar op. Ja. Dat hoor ik maar stoommogen kwam. Ja, ik zie je vertrouwen. Wij met 10 uur al uit. Daar rek nou even op. Ja, machtig.